Een van de eerste evenementen waar ik als gedeputeerde in 2011 bij mocht zijn, was de Light Challenge in Heerenveen. En ik heb daar echt het licht gezien. Ik was aangenaam verrast over hoe studenten, gemeentes, bedrijfsleven met elkaar aan het werk waren om op een nieuwe manier aan straatverlichting te werken. Er werd heel creatief gedacht, out of the box en volgens mij ook heel erg duurzaam. Ik heb daar verschillende ontwerpen gezien en ik was daar van onder de indruk natuurlijk. Ik hoop dat deze manier van werken, ontwerpen, wordt opgepakt voor de toekomst. En ik denk dat Nederland er dan ook een stuk beter van kan worden. Als provincie, hier in deze provincie, hebben we dus zeg maar 6000 lantaarnpalen. Dat is best veel. Dit is dus een lantaarnpaal uit zeg maar de 19e eeuw. En zo moet het dus niet. De provincie haalt daar 800 van weg. We vervangen het door 200 nieuwe met LED-verlichting. Maar volgens mij kan het nog allemaal veel vernieuwender en duurzamer. Ik hoop dat de mensen die aan deze Light Challenge meewerken een waanzinnig mooie tijd tegemoet gaan, dat er mooie ontwerpen uit naar voren komen en dat we met z'n allen hele nieuwe ideeën kunnen zien en ook kunnen toepassen. Dus ik ben onder de indruk en ik hoop dat samen met mij nog meer mensen dat kunnen zijn. Succes!